Voor alle leraren wil ik toch even kort over Canvas vertellen. Ik bedoel, we gebruiken Canvas redelijk vaak. Voor cijfers te geven, voor cijfers op te slaan, voor de aanwezigheid van de studenten op te nemen. Het lesmateriaal wordt op Canvas gezet en er wordt gewoon heel veel data op bewaard. Hartstikke goed systeem zou je toch zeggen? Maar wat als het er niet meer zou zijn? Dat zou er dus gebeuren als we Canvas niet hadden. Maar we werken hier op school heel erg veel met Canvas, voor alle docenten, dus deze instructievideo is voor jullie. Je gaat met Canvas tegen dingen aanlopen en dan ga ik even vertellen hoe het dus niet moet. Canvas functioneert niet meer. Kun jij je lessen blijven geven? Goedemorgen jongens. Hebben we er zin in vandaag? Alweer? Hey. Canvas werkt niet meer. Kun jij nog steeds het resultaat van je studenten inzien? Hey vriend, hoe zit het met mijn cijfers? Ja, inderdaad. Ja, inderdaad. Je hebt een 3,4 hier aan. Ja, wat? Je koers is gewist en de data is weg. Wat nu? Hey John, mijn koers is geweest. Yes. Hebben jullie backups van Canvas? Zie je mooi hè? Heel te mooi. Canvas werkt niet meer. Wat zijn de gevolgen voor de studenten? Oh, dat is niet best. Dus jongens, wie was de vrienden van vorig semester zien? Nou weten jullie dus als het goed is hoe het niet moet. Het treft, vandaag heb ik een vriend meegenomen die laat zien hoe het wel moet. Oh yeah. Oh yeah. Everything gonna be alright this morning. Oh yeah. Woo! Yeah. Now when I was a young boy, at the age of 5, my mother said I was gonna be the greatest man alive. Canvas functioneert niet meer. Kan ik mijn les blijven geven? Ja, ik heb wel eens hallo met drie best of zo jongens. Canvas werkt niet meer. Kan ik nog steeds mijn studentenresultaten? Oh my god, nee toch, onze cijfers. No. Nee! Ah. Kut. Koers geweest. Data weg. Wat nu? Jella, Hallo? Ilan? koers geweest? Koers geweest.
Canvas werkt niet. Welke gevolgen voor mijn studenten? Waar zijn onze cijfers dan? Hij cijfers staan gewoon op progress. En de tussentoetsen? Dus toetsen staan ook aan. En Nou, op dit moment zijn jullie dus als het goed is helemaal ingedekt tegen dataverlies. En dat is hartstikke mooi. Maar hoe zit het met bugfixing? Canvas werkt niet zoals je het wil. Wat doe je hier aan? Canvas werkt niet zoals ik wil. Dat doe ik hier wel. Jella? Bug? Gebuk. Yup. Mooi zo. Je ontdekt een fout in Canvas. Maar hoe lang duurt het voordat die verholpen is? Oh nee. Ik ontdek een fout in Canvas. Hoe lang zou het duren voor deze? Yep. Jella? Ja. Ja, Canvas doet niet. Oké. Maar wie is er verantwoordelijk voor het herstellen van fouten in Canvas? Hey, John. Wie is eigenlijk verantwoordelijk voor Canvas? Dat is een structure. John? Instructure, een organisatie waar men weinig van weet en nog minder van wil weten. Het is bij sommigen bekend dat Canvas van Instructure is. Daarom is Instructure de eigenaar van de data die op Canvas wordt opgeslagen. Het bedrijf is gevestigd in Ierland en dus ligt de data van Canvas opgeslagen in het datumcentrum van Amazon in Ierland. Great. Top of the morning to you. I've got the grade. They're all mine. I've got all the grade. They're all mine. Maar al ligt het in Ierland, het bedrijf zelf is Amerikaans. Oh, they're all mine, Canvas. Oh, wow. Persoonsgegevens vallen ook onder Amerikaanse wetgeving. Alleen de Amerikaanse overheid, Instructure en Fontes mogen daarom alle drie persoonlijke gegevens van de studenten op Canvas zien. Het lijkt nou of je een slechte en een goede leraar hebt. Maar eigenlijk bepalen we zelf of we een goede of een slechte leraar hebben. Tijd om te feesten! Vamos a la fiesta! Woo! Dans met ons mee! Baila con nosotros! Woo! Deze zomer wil ik heel graag dansen met jou. Ja, moet gauw komen, want ik vind jou echt een mooie vrouw. Ik pak mijn kans, want ik wil heel graag dansen met jou. Ik geef jou chance, bij jou sta ik echt nooit meer in de kou. Een hittegolf, Toda de kou.
met zilvers op de golven deze dag. We maken ons en wij gaan zwemmen.